Ik wil zo graag weer op dit knopje drukken, want wij hebben weer visite hier in het Glazen Huis. Ja, dit blijft mijn favoriete knopje. Ja, dit is 72 echt uur. jouw ding, hè? Ja, dat vind ik leuk. Ik zal zorgen dat je hem hierna op... mee naar huis nemen als deurbel. Ja, dat je, ja, we zijn niet meer alleen. Daarom heb je ook het visiteknopje ingeduwd. Ja, dat klopt. Want hier, we hebben hoog bezoek. We hebben heel hoog bezoek. Want hier staan twee heren van de Flarissen. Ik heb net begrepen de opperflaris en de voorzitter. Dus heren, welkom. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ja, hoe is het met jullie om daarmee te beginnen op deze dag? Nou ja, ik ben een beetje hees, want hier was gisteravond een heel leuk diner. En dat werd iets later en ook iets gezelliger dan gepland. Dus het gaat prima. Nou, fijn in ieder geval dat je hier weer staat. Dat is een goed teken. Ja, we zitten momenteel in de adventtijd. En dat betekent, we doen het in het Nederlands. Ja. We mogen ook naar het plat. Wat We kennen, ja, dat gaan we toch, want dat is ons moederstaal. Gaan we over? We gaan even op het plat. Ja, we zitten in de adventtijd en dan Ja. gaan we traditiegetrouw niet met alle toeters en bellen naar boete. Dan zijn ook de activiteiten allemaal tot 0 gereduceerd. En dan zitten we eigenlijk in een soort winterslaap. Maar vrijdag 5 januari dan roepen we onze jubileumprins uit tijdens de nacht van de nieuwe prins in de Haardenhof. En dan kunnen alle remmen los voor de komende 5 weken. Want zondag 11 februari, ja, dan is natuurlijk vastelavond Dat is vreugd, zondag. ja? Ja, en zou ze mij een beetje willen helpen? Want ik ben op dit moment prins van de Haverbulen. Dus ik weet het inmiddels wel een beetje. Maar voor de lui die misschien gaat minder met de vastelavond hebben, wat is de adventtijd? De adventtijd is altijd, dat zijn de 4 zondigen voor Kerstmis. En we zaten dit jaar in een zeer uitzonderlijke situatie. Want we hebben de Gulden Humor mogen organiseren. Een geweldig festijn. Het grootste festijn van Limburg in de wereldstad Geleen. In Glanerbroek. En normaal gesproken is het altijd op de laatste zaterdag van november. En dan begint zondag de advent. Dus eigenlijk zou ze om 12 uur de padje moeten afzetten. En dan, ja, die 4 zondigen voor Kerstmis... Zitten zoals je zag in de winterslaap. Maar nu deed zich het feit voor dat de laatste advent 24 december is. Dat is een zondag. Dan is de derde advent de 17e, dan de 10e. En de eerste advent wordt zondag 3 december. Dus we hebben eigenlijk nog een weekje langer kunnen doorvieren als het ware. Oh, heerlijk. En dan zijn er 4 weken. Ja, dan is dat en dan gaat het nieuwjaar in en dan... hebben we traditiegetrouw altijd op de vrijdag de Prins uitreuping. Ja. En dat is dan op vrijdag 4 januari. Ja, chic. Ik moet zeggen, het wordt overigens ook echt een te gek evenement. Het was een geweldig feestje. Dat is hier ook heel klein in dit struitje begonnen, in de etalage. Met een kleine groep van de broederschap. Dat zijn mensen die in het verleden al eens een onderscheiding gekregen hebben. En zo zijn we naar het gemeentehuis geweest met genodigden, hoe de burgemeester ons ontvangen heeft. Ja, en in die prachtige Augustinuskerk hier, die is ook normaal van hieruit kan zien. Daar hebben we een mooi protocol gehad. En van daaruit zijn we naar die sporthallen gegaan in Glanerbroek. Ja, dat wordt wel een geslaagd feest. Absoluut, ja. Ik heb ook gememoreerd, dat weten veel lu ook niet. Maar de Augustinuskerk, die heeft 2 torens. En wie die gebouwd is geworden, toen hou eigenlijk dat de architect had een vergoedziende blik. Hij zit er in de skyline van de wereldstad, zit er hadden weer de meest moderne 2 schachten Mien de Maurits. En willen we de skyline van de wereldstad in evenwicht brengen, dan moeten we dan een kerk bouwen ten opzichte van de 2 schachten, ook met 2 torens. En dat is de rij dat de Augustinuskerk hier in de wereldstad 2 torens heeft. Ja, Wat chic, dat was ik inderdaad niet. Maar... ik ben zo'n eigen meisje van Zittert. Ja, ik ben eigenlijk van Zittert. Maar ik voel me hier ook helemaal goed in Geleen, hoor. Dan moet ik goed zeggen, niet goed. Hè? Ja, nee, dus ik begin hier steeds meer te integreren. Geïnburgerd te raken. Ik ben hier echt ingeburgerd. Ja. We hoorden het zojuist al zeggen. Vrijdag 5 januari is de uitreuping van de jubileumprins. Wat is dan dit jaar anders dan andere jaren? Ja goed, we hebben 7 keer 11. Prachtig. En, we hebben geprobeerd om in ieder geval daarin de nodige elementen samen te komen als wereldstad vlamt. Dat is het motto van dit jaar. En dat hebben we ook prominent tijdens de Gulden Humor weggedaan. Het wordt natuurlijk een jubileumprins. En zo proberen we voor verschillende facetten het extra dynamiek te geven. En er komt ook nog het volgend jaar. Dan is eigenlijk het jubileumjaar, maar dan zit met de vasteland dat het in een 2 seizoenen. Dat is altijd soms wel eens een spagaat maken. Maar we hebben het volgend jaar in november nog een extra activiteit. Maar dat komt na de vastelavond gaan we daar nog een keer
reclame voor maken. Ja, maar dat betekent wel dat onze gebruikelijke activiteiten, die gaan ook door. Dus we hebben dat, plus, we zijn begonnen met de gulden humor. En er komen nog een aantal, dus dat wordt wel gezellig. En dan is het dit jaar ondergrens echt een heel kort seizoen. Hè? Zo is het. Ondergrens. Het kent nog korter. De vastelovend valt nooit in januari. Dat heeft wat te maken met de eerste volle maand, de eerste zondag in de lente. En dan is het belangrijkste feest weer opgeënt. Dat is de Poosje. De meesten die bijna allemaal Kerstmis, maar het is Poosje. En dan hangt de hele christelijke kalender aan vast. Hij kent zich mijn het vroegst op 2 of 3 februari zijn. Dat is nog een beetje eerder. Maar... Ik moet zeggen, als ik dit ook hoor en ik hoor die ook vertellen erover, dan denk ik, ja, voor mij is... Het kriebelt weer, hè? Ja, ook, maar voor mij is dit eigenlijk vastelovend. En het wordt steeds meer een groot feest en het moet allemaal groter en chiquer en weet je wat allemaal. Maar ik vind dat wel schoon en ik merk dat heel erg bij de Vlaars, ik zie dat bij ons eigen Haverbulen ook. We houden nog een beetje vast aan echt tradities en hoe we verloren en hoe vastelovend voor bedoeld is. En dat vind ik wel heel erg mooi. Dus als ik wil vertellen erover, ja, dan krijg ik weer de warm gevoel. Ja, mensen genieten van, als ze dan nu dat feest, waar ze met 1500 man, met de top van Kullen artiesten en hier, ik zie Marie José langslopen, dat staat allemaal op de bühne. En dan, dat is prachtig, maar het is ook heel schoon, dat is heel klein. Ja, naar de lui toes kunt gewoon, hoe ze dat echte warme vastelovensgevoel kunt voelen. Ja, dat is kippenvel. Ieder jaar opnieuw. En voor Bert is het 24e seizoen, hè? En voor mij het 23e. Zo. Ja. Dat zijn al heel goed jaren dan dat je met draait bij de Vlarense. Ja. 2 keer 11 en een beetje. Het is geweldig. Ja, het is super. Ja, ik heb Frank zien komen en helaas moet ik hem ook zien gaan. Ja, hij zet vastelovens dinsdag 13 februari. De patch af, de laatste keer. Ja. Zo. Dat is wel een denk ik. Heel dubbel, ja. Heel dubbel. Maar toch dan die keuze van hoe gemaakt? Die keuze is gemaakt. Ik heb rugklachten en zo'n dingen. Dus heel lang staan is zwaar. En ik kan wel zeggen, ja, we hebben in zo'n seizoen voor toch 100 activiteiten. Ja. Dus over zin, ja, een half meedoen, dat kent niet. Maar ik ben er toch altijd bij. Dus dat komen ze niet van me gaan. Ja, en ik ga natuurlijk heel kritisch werden vanuit de zaal. Maar dat weten ze al. Het is nu alles traditie. Sinds jaren in de Vlaanders aftreut, dan gaat hij bij het Senaat. En dat is net als vroeger bij de Muppet Show. Als we dat kuntje met die 2 kerkjes zien, er zit alleen beurt dat de groep steeds groter. Ja. Maar ik heb ook gezond meneer kritiek geven, is altijd prima. Ik heb bordjes besteld al. Met punten, dus van 0 tot 9. Ja. Dus gewoon eens even kijken wie voor daarmee omgaan. Ja. Ik heb ook al gevraagd of ik dadelijk in de Haanhof en een paard zo'n plaatsje kreeg met zo'n touw met een paar man dat we samen kunnen jureren. Dus, ik ben eigenlijk wel voor. Hij ziet het helemaal veel. De ideeën zijn er zeker, ja. Ik vind het echt fantastisch dat je hier zit. Maar voordat je straks gaat, is er nog één ding waarvan je denkt, ja, dat wil ik er echt even uitlichten. Dat wordt komend jaar echt Tjurvenet. Ja, ons wereld staat vlammend. Wat mij in ieder geval, dat is ook de insteek geweest van het seizoen. Het is niet de Vlarense die vieren, nee, de ganse Wereldstad. De Wereldstad zijn 4 weken. Hè? Dus er zijn grote weekverenigingen. Er zijn nog meer verenigingen. We zijn ook ontzettend bevriend met andere SLV. Ook zo wie de Marotte. Overigens de Merit van Zittert ligt 11 meter lager, maar dat terzijde. Dat doe ik het voor. Maar als je dan kijkt wie veel vrijwilligers erop staan die metgewerkt hebben aan activiteiten. En als ik zie wie veel verenigingen zich dan bijeenpakken, ja, dat is gewoon fantastisch. En dat is weer geleid en top. En dat is het, en dat zag ze ook gisteren hier. Hier zit gewoon de complete horeca. Iedereen deed met. Ja, dat is gewoon zo mooi dat ze samen, want samen kan ze het bereiken. Dat is ook met het goede doel. Dat is voor de kenner, Caroline, Robert-Jan, zijn heel goede vriend van ons. Ja, die weten ook niet wat gebeurt. Wie wil u opstaan en met willen helpen en aanbieden. En ik denk dat die samenhorigheid en samen gaat bereiken, dat is toch wel echt typisch. Je gaat vergelijken. En dat is ook dat Oswereldstad door met vlamt. Ja, en wie hier binnenkomt en je kijkt naar de kleuren achterrug, naar het decor zal ik maar noemen, dan zijn dat ook nog exacte kleuren die weer verwerkt hebben in het logo van Oswereldstad vlamt. En de prins van de Haverbulen, dat zei het al, een stukje traditie, dat moeten we in stand houden. En zeker in de coronatijd zien we toch dat er nieuwe ontwikkelingen zijn. En toen heb ik gezegd van ja, de traditie is prima. Maar traditie is niet het aanbijen van de ash, maar het doorgeven van het vuur.
En vanaf vandaan slagen, dan blijft de vastelovend en ook het leven een schwanspel tussen respect en humor. Kijk, en dat is puur emotie. Ja, ik ben dan de technische voorzitter. En ik zou gewoon een oproep willen doen. Ik zag net hier zoveel kenjer. En dat is toch een stukje jammer, vind ik. Ook dat moeten we doorgeven. Dat merk ik ook. Ja. En wat we gewoon merken, en we gaan niet vingerwijzen. Maar ik zou gewoon ook heel graag iedereen die betrokken is bij kenjer. En of dat nu scholen zijn, en of dat nu verenigingen zijn, of stichtingen. Van geef die vastelovenstraditie. Doe de klombelens in de kant. En betekenis gaat voor elkaar. En leer de lui wat vastelovend is, want het vastelovend is het samen doen. En dat zou echt een hele helle oproep. En daar hoop ik dat iedereen daar eens over nadenkt wie er door zelf gaat kan bijdragen. Ja, mooi herkennen het niet samenvatten eigenlijk. Ik ben toch? nog avond voor was voor communicatietrainingen, ze bief de vlaggen. Ja, misschien moeten ik we werd dat er eens gaan helemaal volgen, stil denk ik. van hier. Nee jongens, ik merk en ik denk dat velen dat ook gaat. We merken dat dit gewoon ook recht uit het hart komt. En dan komt zo'n boodschap in ieder geval bij mij echt binnen. Ja, het ligt best nog natuurlijk vastelovens vierder in hart en nieren. En ik ook. Nu natuurlijk niet als prins van de Haverbulen, daar kijk ik niet tegenop. Maar veer vier in het oog. En ik denk ook dat veer kunnen zeggen dat we ons daar hel van maken. En dat we daarvoor gaan. En dat ook overdragen weer aan de volgende generatie. Want ja, de vasteloven moet blijven bestaan. Gaat zoners is er eigenlijk niet. En ja, dat gaat voor toch? Absoluut. Met al die kenger. En dat die kenger dan kunnen zeggen... Ik doe met aan de vastelovend. En ik ken met een leuk pakje de straat op. Dan hebben we hem helemaal rond, denk ik. Ja, goed, en dat pakje kreeg ze bij de pakje bazaar, maar dat was even het reclameblok. Hier, ja. Dan heb ik misschien nog één quote. Ja. Vier het leven, vier de vastelovend, maar ook hier in het glazen hoes met twee dingen, met liefde en met humor. Liefde hebben we nodig om het leven en alles te kunnen begrijpen. En humor hebben we nodig om het soms in moeilijke momenten te kunnen verdragen. Os, Wereldstad, vlamt. En het wordt tijd voor koffie en een ijlsje. Kijk, dat is de nationale... Lekker fantastisch. Lekker. Ja. Lekker, ja. Ik heb er eigenlijk verder ook niks meer op te zeggen. Normaal zou dit het moment zijn eigenlijk, hè, dat we de Gelijnse slager erbij pakken en dan nog heel even draaien. Maar die hebben voor zo meteen live te gast, dus dat gaan we niet doen. Maar Geur de Dicht net gaat zeggen en ik heb snel geschakeld. Dus we gaan lekker luisteren naar Spik en Span. Dit is Vier het leven.